spelen we GTA Race. Alleen kan je twee kanten kiezen. En het is maar net of je de goede kant kiest. Let's go! Hey, zie je! Stik! Ik wist het! We gaan weer lekker. We gaan weer lekker parcouren. En ik heb Satine mijn torpen gefopt, want ik zei dat ze even op me moesten wachten. Maar dat moet ze niet. En ik heb een custom en jullie lekker niet. Torpen. Oké, Torpen heeft zijn dag niet. Wat is jij aan het doen? Ik kan niet achteruit kijken. Ik zat zo in mijn beeld om jou te pakken. Dat ik eigenlijk gewoon niet meer te pakken. Wow! Wie zit er nou weer meteen te schieten, jongen? Ga nou niet meteen schieten, jongen. Jongens, controller! Oké. Controller doet het niet. Jongens, het is dus een parcours en je kan naar links en je kan naar rechts. Dus je moet de juiste kant kiezen. Ik wil ook nog een keer afvallen, Stine. Ik ben pas hier. Wacht, ik zal jullie wel even opwachten, jongens. Kijk eens. Wacht jij ons op? Is goed. Ja, dan gaan jullie maar even opwachten. Dan moet ik even het juiste wapen erbij pakken. Pak even inderdaad het juiste wapen, alsjeblieft. Hallo! Wow, oké. Satine heeft het overleefd. Komt hier nog een boost? Ja, er komt een boost. Torben, kijk uit! Nee, ik ben ook dood. Maak niet uit, hoor. Ik doe dit voor ons. Ja, hoor. En nu sta ik opeens derde. Wat is dit dan weer hier? Derde? Torben, lekker man. Oh, ik zie hem pak hem nog een keer. Hij naait mij weer. Ik had de checkpoint helemaal niet. Satino. Oh, dat is mijn auto. Ik laat mijn eigen auto ontploffen. Welke kant heb je gekozen? Nee! Ik heb hem! Nee, Jesse! Of is dit Torben? Lekker. Ik doe mijn best. Maar je pakt me ook echt een milliseconde voor de checkpoint. Mijn kapotte auto rolt gewoon door de checkpoint. Gaan jullie allebei naar links toe, dan ga ik namelijk naar rechts toe. Ja hoor, ik knal met mijn hoofd tegen dat ding aan. Dat is niet zo. Ik hoorde een ontploffing. Hoorde jij een ontploffing? Ik ga naar rechts. Ik hoorde een ploffing. Ploffing. Ja? Hoe is het daarachter? Hoe is het weer? Ja, best wel lekker weer eigenlijk. Het is wel mooi, hè? Ja, het is een hele mooie... Hoe dan? Lag daar een bom of heb je me gewoon geschoten? Nee, jongen. Bro, het is Satino Sanchez op je beeldscherm. Satino Sanchez op je beeldscherm. Torben op je beeldscherm. Torben verandert in rapper Boef. Dit moet je achteruit doen. Oh nee. Oh, chips. Oh, ik val naar beneden. Bro, dit wagentje is leuk. Jongens, ik heb geen zin om dit achteruit te doen. Ik wil emoten. Emoten? Ja, gewoon. Ik wil gewoon hier even dansen. Bro, ik glijd van die rand af. Satino, wow, waarom ontploft dit ding opeens? Huh? Jesse, even draaien. Niet lekker. Het gaat niet zo goed. Ik voel me niet lekker. Hoe gaat het nu? Heb je een opgeblazen gevoel, Jesse, of wat? Maar dat heb ik altijd. Hoe gaat het nieuwe nummer van Roxy Dekker? Torben, niet doen. Niet doen, Torben. Torben, vrede. Dit is een stun gun. Huh? Wat doe je? Ik val uit mijn auto. Hij is uit de stuk. Torben! Ligt naar me. Ik val uit mijn auto. Waarom doe je dat? Ik heb hem uit zijn auto gestuurd. Waarom doe je dat? Laten we gewoon even leuk kijken. Ik dacht al, wat gebeurt hier? Ik kan niet gassen, maar ik leef wel nog. Ga nou geen flagger op me schieten, jongens. Ik maak je een beetje zenuwachtig. Dit gaat echt een hele lange race worden op deze manier. Ik leg alleen hier wat benzine neer. Nee, ik heb gemist. Torben, steek de benzine aan. Nee, niet doen. Ik laat mij even de kans geven om een goed wapen te pakken, oké? Okay? Wow, staat zo. Kaboom, cadeautje. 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 Okay. I missed. Hey, vrede. Dan krijgen jullie allebei van mij een euro, ja? Grapje. Nee. Oh, nee. Au. Doei. Ik ga er vandoor, jongens. Au. Jongens. Ik heb hem door! Jongens, Ik heb hem! Wat doe je nou, Santino? Waarom yeeten jullie mij? Oké, ik ga nu links. We gaan ook echt alle drie links. Je kan twee kanten op. Waarom gaan we nou weer alle drie links? Dat is alleen maar irritant. Weet ik eigenlijk niet. Torben, ik kan niet achter me kijken omdat mijn controller het niet doet. Nee! Zo, blijf jij maar lekker daar. Even draaien. Torben, laat me met rust. Ik zie je handje uit het raam. Ja, maar ik killde jou toch ook niet? Ja, omdat je me mist. Nou, weet je wat? Ik ga wel... ik val naar beneden. Wow, waar is Jesse? Ja, ik moest even respawnen. Ik had een respawn glitch. Wat gebeurde er?
Ja, man, die zet fokken kaas op me. Ik ga expres de andere kant op. Oh. Ja, klopt. Maar wij ook. Ja, nou, ja, ja. Mijn auto wordt volbeschoten. Ik had een cadeautje neergelegd aan de andere kant. Hé, ik ben blij dat ik naar de andere kant toe. Hoi, doei jongens. Ik ga er weer vandoor. Later. Drie keer raden wie er nu eerste staat, jongens. Oh, leuk. Rijden we nou allebei via de andere kant? Volgens mij wel, hè? Ah, jammer. Dan kan ik geen bommetje neerleggen. Maar aan de andere kant dan kan ik ook niet in een bom van jullie belanden. Dus daar ben ik echt wel blij mee. Zeer zeker het geval. Volgens mij heb ik echt de goede kant gekozen. Mijn kant is echt veel sneller. Nee! Wat zijn jullie aan... Wat zijn jullie van plan, jongens? Wat zijn jullie aan het doen? Door! Beuk hem eraf! Beuk hem eraf! Nee, ik ga het echt niet doen. Ik heb echt perfect uitzicht. Beuk Santino eraf. Doe het. Nee, jawel, doe het! Oeh, ik deed het best. Hoezo lukt het nou weer niet? Torben, nee! Ik had een sniper in mijn handen. Ja, ik heb ook een sniper, maar dan een explosieve sniper. Hé, daar is Santino. Oh mijn god, ik heb net de checkpoint gehad. Ik ontplof niet eens. Ik ga weer door. Mijn hele auto is ook gewoon kapot, jongens. Dit is echt niet normaal. Moeten we nou hier naartoe springen? Ja, we moeten kleine jumpjes maken. Ik jump hem echt perfect. Ik ben zo blij dat ik aan deze kant zit. Zodat ik gewoon lekker even een keer kan parcouren zonder bommen te krijgen. Echt heerlijk dit. Wees vooral blij, ouwe. Ja, ik ben ook heel blij. Ik ben met jou. Jij bent niet met mij. Jij bent aan de andere kant. Oh, we zijn ook bijna bij de finish. Dat had ik niet moeten zeggen. Nu gaat iedereen haasten. Ga je er overheen, hoor? Hoe haal jij dit niet, Santino? Nou, omdat jij misschien zeg maar heel snel grip hebt. Oh. En wij moeten best wel even... Ja, maar ik haal het ook niet. Voel je je wel lekker? Ik ben moe. Nee, maar ik heb ook grip hoor, jongens. Komt helemaal goed. Of jullie hebben ook grip. Komt helemaal goed. En de laatste jump, jongens. Ik ben bijna bij de finish. Felicieflap staat. Hier nog even omhoog. Je moet nog best wel een stukje hoor, voordat je bij de finish bent. Ik heb ook echt geen flauw idee waar ik heen moet. Is dat zo? Dat is zo, Torben. Oh, ik glijd naar beneden. Daar ga ik. Doei. Oh, nou sta je toch niet meer. Eerstas. Jawel, ik sta nog steeds. Oh nee, ik sta tweede. Wat moet je hier allemaal doen? Ja, je moet rondjes rijden of zo. Maar, huh? Oh nee. Nee, je moet de andere kant op. Je moet de juiste kant weer kiezen. Is er maar één goede kant? Ja, en ik val er weer vanaf. Dit meen je niet. Dat is wel goed om te weten, want dan haal ik een beetje in. Nee, het is niet de bedoeling. Nee, maar jij bent de DNF-koning. Jij mag niet inhalen. DNF-koning! DNF-koning Santino. Kijk, ik zit nu aan de goede kant. En dan gaan we hier naar rechts. Dit wordt nog best wel spannend, hoor. Of niet? Waar zijn jullie? Ja, ik ben achteruit aan het rijden. Hoezo ben je achteruit aan het rijden? Ja, omdat die linkerkant dus niet de goede kant is. Ik heb de checkpoint. Let's go. En volgens mij heb ik ook al bijna de finish. Oh, nee! Oh, ik dacht even dat we terug moesten via dezelfde weg. Maar dat is gelukkig niet zo, want anders kwam ik jullie tegen. Ik heb nog niet de finish. Ik kan hier even kijken wat jullie aan het doen zijn. Wacht. Ach, ja, nee! Ervan, ik val naar beneden! Oké, gelukkig heb ik de checkpoint. Ik ben er. Nee, je bent er nog niet. Boom! Ah, oh, je hebt zoveel geluk. Oh, je hebt zoveel geluk. Auw! Tommy, je rijdt over meteen. Oh, en dan doe je daar net een draaitje. Deze moet ik raken. Dit is van levensbelang. Huh? Ik mis. En Ik mis. Nou, Santino DNF. En nu heeft Torben alsnog eerder de finish, hè? Er is nog geen finish hier. Bijna. We zitten bij checkpoint 17 van de 19. Oeh, perfecte landing. Perfecte bocht. Jij hebt de finish, hè? Nou, ik wil even kijken of ik op tijd kan zijn. Op tijd kan zijn? Om mij nog even te killen, zeker. Oh, nee, ligt hier de bom. Ik heb de bom ontvangen. Nee! Nee, maar hij is niet op tijd. Ik zie de finish gewoon voor mijn neus. Nou, Torben is eerste. Santino DNF. Dit was de video. Klik even hier of hier om een andere video te zien. Want dan wil je zeker het missen. En ze gaan weg in 3, 2, 1.